Kleen een nieuw leven, ja. Net zoals in de kringloop, maar in een leuk boutiqueje. Om je te leren dat tweedehands kleen ek hip wezen kan. De nieuwe winkel Puut in Dokkum voor de kleinindustrie een orenjochting, ja. In principe is er op de wereld genoeg kleding om de volgende 6 generaties in de kleren te steken. Moet je nagaan hoeveel kleding. En het is dus niet per se nodig om altijd maar nieuw te kopen. Mensen kunnen kleding die ze zelfs net meer aan hebben naar de boutique brengen. In ruil voor die kleding krijgen ze 40% van de winst. De brachte kleding bleven zo'n 2 maanden in de winkel hingen. Hing het er te langer, dan gaat het naar het goede doel daar. Goeie. Nou, ik kom even een tasje met wat in. Nou, ik leef wel in een stukje duurzaamheid. En dan wat spullen omgaan die je zelf net met broeken, dan denk ik wel eens waarom een oor net. En dat ken je. Dit tasje ziet er zeer goed uit. Hele leuke items. De merkjes zijn niet altijd belangrijk. Want eigenlijk verdienen alle merkjes een leuk tweede leven. Maar deze is goedgekeurd. Voor de winkelstritten is dit een positieve ontwikkeling. Tolwier langs die dit paan leeg, een twanne in het eeg. Het maakt de winkelstritten weer wat levendig en gezellig. En er is weer iemand die de moed had om wat nieuws te beginnen. En ik denk dat dit tijdloos is, duurzaamheid in kleding. Ze zijn eigenlijk alle mensen van de overkant zijn al even binnengekomen om te zeggen, ja, we kijken al een tijdje naar rolluiken en we zijn zo blij dat er weer licht brandt aan de overkant. Dus ja, ook zij zijn er heel blij mee en ze heten ons van harte welkom in de straat.